Hoi, hier is Wouter. Welkom bij deze video. Ik ben net even naar de Primera geweest, want ik moest sigaretten halen, want ze waren bijna op. Tenminste, deze waren bijna op. Er zitten nog maar twee in. En meestal hou ik van Mouw sigaretten, maar ik dacht vandaag eens even, laat ik Marlboro eens proberen. Dus ik heb Marlboro sigaretten gehaald. Maar ik denk wel dat dit eenmalig is dat ik Marlboro sigaret ga halen, want kijk maar eens. Hier staat op, €23 voor 60 sigaretten. En deze van Pall Mall is €19,50, ook voor 60 sigaretten. Dus dat is een paar euro goedkoper en zit evenveel in. Dus dan kan het beter bij Pall Mall blijven. Of zijn die ook wat duurder geworden? Voor mij niet. Maar goed, ja, laat ik het nu maar eens proberen, want nu heb ik toch die Marlboro. Dus wil ik ze eens even proberen of het een beetje goed is of niet. Trouwens, ik rook nu niet om stoer te doen of zo, hè, in een video. Maar ik vind ook dat ik soms af en toe in een video moet roken of op een foto of een biertje moet drinken. Omdat ik dat in het echte leven ook doe. En je hebt heel veel mensen die zeggen dan dat roken slecht is en dat ze er niet aan doen in video's. Terwijl ze stiekem zelf wel roken. Maar ik ben liever van de eerlijkheid. Kijk, ik laat gewoon zien dat ik rook. Niet omdat het stoer is, maar omdat het gewoon bij mij past. Ik vind dat ik niet moet liegen, snappen jullie? Kijk, wat je doet, moet je zelf weten, maar we moeten er niet over liegen. Tenminste, ik lieg er niet over. Ik doe mezelf niet beter voor dan ik ben. Maar kijk, roken is natuurlijk hartstikke ongezond en slecht. Maar ja, dan weten jullie tenminste dat ik af en toe doe wat ongezond en slecht is. Toch? Snappen jullie het? Nou, ga even de plastic eraf. Maar trouwens, hè. Met al die prijzen van tegenwoordig, hè, dat €23. Je zou toch bijna willen stoppen met roken. Dat is denk ik ook een reden waarom je zou moeten stoppen met roken. Ik zit er soms wel eens aan te denken om te stoppen. Ja. Nou, de sigaret ziet er gewoon hetzelfde uit. Wit. En wat is dit eigenlijk voor kleur dit? Is het bruin, lichtbruin of beige? Hoe kan je die kleur beschrijven? Nou, dat weet ik eigenlijk niet. Dat is een goede vraag van mij. Al zeg ik het wel. En je vraagt je ook wel eens af, hè, wat doe je eigenlijk in je mond? Want ik zit nu iets te roken, maar ja, wat is er lekker aan? Je krijgt soms nog een droge mond van, waardoor ik altijd daarna iets te gaan drinken. Niet per se een biertje hoor, maar gewoon iets drinken. Colaatje, limonade, melk, om die smaak weg te spoelen. Het heeft ook heel weinig smaak trouwens. Het heeft wel smaak, maar het heeft een beetje zo'n... Een beetje zo'n droge smaak. Ja. Nou. Dus ja, een beetje een droge smaak. En ik zit ook wel eens te denken om te stoppen met roken, hoor. Ja. Maar ja, je hebt ook niks aan. Kijk, toen ga ik nog wel eens wat roken. Af en toe een wietje, denk ik. Kijk, aan een wietje heb je veel meer dan... of een jointje, hoe je het ook wil noemen. Heb je veel meer aan dan een sigaretje. Want dan krijg je soms nog wel een beetje een fijn gevoel van. Een beetje een slaperig gevoel. Dat je een beetje helemaal rustig is. Verlies je even de realiteit van de wereld. Van de nare wereld. Maar aan zo'n sigaretje, je hebt er verdomme niks aan. Ja, je gaat eerder dood. Maar ja, wat heb je daar nou weer aan? Maar ja, doodgaan maken is ook duurder tegenwoordig, hè. Als je hier nu al €23 moet betalen voor een pakje. Leven is duur, sterven ook. Maar ja, dan maar wat ouder worden. Dan maar stoppen en ietsje ouder worden. Ik doe net alsof dat iets heel triest is eigenlijk. Zo triest is dat niet om oud te worden, denk ik, hoop ik. Ja, ik heb nog nooit meegemaakt. Maar ja, iedereen die oud is, die is er tevreden over, dus het zou wel leuk zijn. Nou ja. Maar ja, ik zeg nu wel dat ik misschien ooit wil stoppen hoor, maar...
Of dat ook lukt, dat is een andere vraag. Maar ja, het gaat steeds duurder worden, hè, die sigaretten. Dus ja. En je moet toch wel geld sparen, want alles wordt duurder. Kijk, ik woon nu nog bij mijn ouders. Maar ik moet toch op een gegeven moment ook de huur kunnen betalen. En schoolgeld voor de kinderen, als ik die ooit eens mag krijgen. En als ik dan geen sigaretten meer koop, dat bespaart aardig wat geld. Ja, ik moet eens een keer gaan omrekenen hoeveel ik nou rook in een jaar. En hoeveel geld ik dan kan besparen. Ja. Ja, dat lijkt me wel wat eigenlijk. Nou ja, dat zien we allemaal nog wel. Maar goed, het sigaretje zelf. Het is een beetje een droge smaak. Ik kan het niet thuis brennen of het echt lekker is. Maar voor het gevoel heb je het echt nodig, denk ik. Het is een beetje voor de ontspanning. Nou, dat was de video. Ik bedank je voor het kijken naar deze video. En tot de volgende keer. Doei, hier gaat Wouter.